Hallo lieve mensen, welkom bij Misani Yusani. Mijn naam is Leontien Vreken en ik heb een mening. En vandaag ga ik het dus hebben over de rellen bij het AZC in Loosdrecht. We gaan het hebben over Suriname, de vele regens die daar vallen. En we gaan het ook hebben over een leesclub die al meer dan 20 jaar bestaat. Hoe uniek is dat, Leesclub Wortel? Maar ik begin met het zware onderwerp, de rellen bij het AZC. En ik heb hier een gast, Tayfun Balcik. En voordat jullie denken, wie is dat? Nou, ik werk met hem samen bij de kanttekening. En we zijn ook Facebook-vriendjes. Dus als jij hier aan tafel wilt zitten, dan moet je vriendjes met me worden. Maar hij heeft ook een mening over alles wat er is gebeurd. En daar gaan we het nu over hebben. Tayfun, welkom. Dankjewel dat je hier bent. Dankjewel dat ik hier mag zijn. Nee, ik ben gewoon blij dat je er bent. Je bent historicus. Je bent van Turkse afkomst, maar hier geboren in Nederland. Je houdt je ook nog bezig met gentrificatie, om dat te bestrijden in Amsterdam-West. Maar vertel, want je doet nog veel meer. Want je hebt ook rapporten geschreven. Ik ben onderzoeker, historicus, journalist, activist, van alles en nog wat. En ja, ik probeer gewoon iets te doen met mijn leven, om te overleven in Nederland. Maar overleven in Nederland, wat dacht jij toen je de beelden zag van dat AZC met die fakkels en die menigte? Wat zag je daar als mens? Ik voelde vooral angst, want ik zag echt een horde mensen afstormen op een hele kwetsbare groep mensen, vluchtelingen in dit geval. En dat pand werd gewoon in brand gestoken. Ja. En met mensen erin. Ja. En jij noemde het net rellen, maar ja, heel veel mensen noemen het gewoon terreur. Ja. En er wordt ook een debat over gevoerd binnenkort. Ja. En ja, dus heftig, echt een zwaar onderwerp. Ja, nee, terreur, zeker, helemaal terecht. En dat er dan een debat over wordt gevoerd, ja, dat is dan wel heel erg fijn. Maar ik hoor politici dit gewoon verwerpen. Hè, van ja, vreselijk, kan natuurlijk niet. En ze hebben het niet zien aankomen. Hoe zie jij dat? Nou, er broeit al heel lang wat in Nederland. En vooral bij de meerderheid die ontevreden is, boos is. Is het echt de meerderheid die boos is en ontevreden? Of hebben we gewoon een hele luidruchtige minderheid, extreem rechts, ultra-rechts? Binnen de meerderheid. Want als je kijkt puur naar de Kamer en ziet hoeveel partijen, extreemrechtse partijen, nu meedoen aan het debat. Ja. PVV, Forum voor Democratie, Ja, 21. Ja, 21, SGP, dat zijn echt heel veel zetels. Ja, klopt. En deze mensen vertegenwoordigen een groep boze burgers, wordt dan genoemd. Maar, en zij wakkeren echt de haat aan in hun taal, in hoe ze naar mensen kijken. En ergens hebben we het wel zien aankomen, maar het blijft natuurlijk shocking. Ja, maar hoe plaats jij dit dan in had ik het over 9/11. Dat ik dat zie als eikpunt van, toen zag ik opeens dat mijn moslimvrienden en vriendinnen op een hele andere manier werden behandeld. Dat er op een andere manier naar hen werd gekeken. En ik heb dat eigenlijk zelf in de afgelopen 25 jaar alleen maar zien toenemen. Ja, waar moet ik beginnen? Het is 9/11. Toen werd eigenlijk de wereld opgedeeld in you are with us or you're against us. Wat George Bush zei toen. Ja. En de wereld werd eigenlijk opgedeeld in twee kampen. Van je bent met Amerika of je bent tegen Amerika. En er was geen grijs gebied meer. En dat heeft de wereld gewoon helemaal verdeeld. En het heeft tot zoveel miljoenen slachtoffers geleid in Irak, Afghanistan, vluchtelingenstroom. Dat leidt weer tot onvrede binnen de ontvangende maatschappijen. En ja, we zitten nu hier, waarin eigenlijk een relatief weinig aantal vluchtelingen, 70 in Loosdrecht, tot zoveel ophef leidt. En ergens is dat heel onlogisch, want hoezo? Die 70 mensen kan een rijk land als Nederland heel goed aan. Ik denk dat dit vooral heeft te maken met agitatie, extreemrechtse agitatie, waarin bepaalde
ideeën continu de samenleving in wordt gestuurd, wordt gezonden en de mensen herhalen dat. Ja. Mensen kopiëren eigenlijk wat de elite zegt en in hun oren fluistert via de kranten, via hun eigen sociale mediakanalen. En kijk, ik heb geschiedenis gestudeerd en ik heb onderzoek gedaan naar een bijzonder traumatische periode in de Turkse geschiedenis, namelijk de Armeense genocide, waarin 1,5 miljoen christelijke Armeniërs in het Ottomaanse Rijk werden vermoord. En daar ging natuurlijk een tijd aan vooraf. Ja. En totale tijd van agitatie, van nationalisme, van ideeën waarin de ene groep als inferieur, de andere als superieur wordt gezien. En dat is natuurlijk een heel extreem voorbeeld. Maar het laat wel zien dat wanneer de elite het niet meer eens wordt met elkaar, dat ze niet samen door één deur kunnen gaan en eigenlijk alleen maar problemen veroorzaken, dan loopt het mis. En we bevinden ons nu echt in een cruciaal moment in de geschiedenis van Nederland. Want we hebben gewoon echt een Kamerlid gehoord zeggen van er komen Palestijnse vluchtelingen hier naartoe. Die moeten we met maximaal geweld bestrijden. Gideon Marcusauer. Ja. En hij is niet de enige. En als je kijkt naar het extreemrechtse retoriek, daarin zie je gewoon dat heel veel mensen dit naroepen en eigenlijk zo worden klaargestroomd voor nog meer geweld. Ja, maar is het toch niet, weet je, heel eerlijk, ik zit er naar te kijken en ik dacht, nee, dit kan niet waar zijn. Dit gebeurt in Nederland ongelooflijk, dat een brandweerwagen gewoon tegen wordt gehouden. Maar waar ik me nog meer over verbaas, is dat politici en media, ja, het wordt wel verworpen, maar niemand neemt een echt hard standpunt in. Nee. Weet je, ik heb Geert Mak gehoord van, ja, dit is iets wat al jaren broeit. Maar niemand neemt het woord moslimdiscriminatie in de mond. Niemand zegt, dit heeft gewoon te maken met het feit dat wij geen moslims hier willen. Niemand zegt van, hé, wij willen geen buitenlanders meer in Nederland. En ik heb het idee dat het gezicht van Nederland, het masker, is afgevallen. Ja. Zo kijk ik ernaar. Het masker van Nederland is afgevallen. Eigenlijk voor de zoveelste keer, maar eigenlijk vanaf die hele aanslag van Hamas en daarna de genocide van Israël in Gaza, zie je gewoon dat heel veel maskers zijn afgevallen. En een van de redenen waarom je voelt dat de mensen de urgentie missen in de politiek en in de media, dat heeft ook te maken met het feit dat jij of ik niet op tv verschijnen. Ja. Als je kijkt naar de talkshows, daarin zie je toch heel vaak mensen die daar al duizenden keren zijn geweest. Ja, precies. En daarom hebben we dit programma. Precies. En mensen die het probleem hebben veroorzaakt, kunnen nooit onderdeel zijn van de oplossing. Ja, en er wordt gewoon te veel ruimte gegeven aan dat rechtse geluid. Ja. Weet je, dat is wat ik zie. Weet je, een WNL, het maakt niet uit. Ik weet niet eens hoe het allemaal heet, maar ik zie wel heel veel rechtse geluiden. Zie ik inderdaad aan tafel zitten. En wat ik ook zie is het normaliseren van bepaalde taal. Ik bedoel, ik weet nog dat Jan Maat, zo heette die geloof ik, van de Centrumpartij. Democraten, ja. Nee, was het Centrumpartij? Ja, zoiets. Zoiets, weet je wel. Maar dat het echt, wat hij zei, was verschrikkelijk. En vervolgens zien we nu Geert Wilders dingen zeggen, of inderdaad zo'n lid wat zich heeft afgesplitst van de PVV, die zegt veel ergere dingen. Dus die taal is door de jaren heen veel harder geworden. En we zitten nu op een punt dat er dus wel een coördinator is, hè, een antidiscriminatie- of racisme-discriminatiecoördinator. Hele fijne man. Er is een speciale coördinator voor antisemitisme. En ik mis dan nog een coördinator. Ja, ik mis een coördinator moslimdiscriminatie. Ja, voor moslimdiscriminatie, islamofobie. Waar is coördinator voor anti-zwart racisme? Ja. Dat missen we allemaal. Maar als je dan één groep eigenlijk prioriteit geeft, dan gaan natuurlijk die andere groepen denken van, en hoe zit het met ons dan? Ja. Dus dat is heel belangrijk. Maar het grotere gevaar zit eigenlijk in wat die middenpartij, die zogenoemde middenpartijen doen. Je hebt natuurlijk die extreme flanken, extreem rechts in dit geval, want dat is de grootste
groep in Nederland. Je hebt ook natuurlijk extreem links, maar dat heeft bijna geen representatie in de Tweede Kamer. Maar als je kijkt naar bijvoorbeeld de VVD, CDA, D66, Zeker. en daarin zie je dat bijvoorbeeld een Bente Bekker gewoon een racistische motie heeft ingediend, ja, waarin absoluut. alleen Nederlanders met een migratieachtergrond zouden moeten integreren. Maar ik dacht altijd van, voor integreren heb je 2 partijen nodig. Ja. En als alleen maar 1 partij moet integreren, dan is er iets fundamenteels verkeerd. Ben ik helemaal met je eens. Ja, jij en ik zijn het sowieso wel eens. Maar nu is de vraag, we hebben dit allemaal gezien. We moeten hiermee dealen. Wat is volgens jou de oplossing? Er is eigenlijk nog 1 punt, voordat ik naar die Ja. oplossing kom, is als je puur kijkt naar de media en welke stemmen vertegenwoordigd zijn en welke stemmen vertegenwoordigd waren. Ja. Je ziet dat bepaalde columnisten van kleur, zich terugtrekken. Ja. Kijk naar Emine Oer in Trouw. Ja. Kijk naar Hasna Bouazza bij NRC. Ja. Kijk naar Lotfi El Hamidi ook bij NRC. Ja. En zo heb je nog heel veel verschillende voorbeelden. Ook in het Parool heb je Dilara Bilgic onlangs gehad. Ze trekken zich terug, ook omdat ze geen ruimte meer voelen om op een vrije manier deze discussie te voeren, zoals wij die op deze manier voeren. Ja. En dat is eigenlijk fnuikend voor de democratie. Ja. Als er geen ruimte meer is om op een vrije manier deze discussie te voeren, die soms heel hard is, dan verliezen we eigenlijk stemmen die we juist nodig hebben om Nederland democratischer en vrijer en gelijkwaardiger te maken. Ja, maar het is, weet je, op het moment dat je ruimte gaat innemen en je gaat deze discussie voeren als vrouw, en dan ook nog een keertje van kleur of met een migratieachtergrond, dan roep je iets over je af, maar het vraagt ook heel veel van je. Je bent continu bezig. Ik heb hun laatste columns allemaal gelezen en gewoon van ja, ze zijn moe gestreden. Dat is eigenlijk wat daarin staat. Want het vraagt gewoon heel veel energie. Dus, en jij doet het ook, jij bent ook activist. Wat vraagt het van jou? Ja, ik merk ook dat ik ben niet zonder reden kaal geworden, denk ik. Het staartje. Je komt ermee weg. Dat heb ik nog wel mee misschien. Maar het vraagt inderdaad heel veel van je. Je moet echt wel sterk in je schoenen staan. Maar ik kan ergens wel begrijpen. En het punt is dat deze mensen ook geen dekking krijgen. Bijvoorbeeld, waar is Rob Jetten? Waar is hij? Hij heeft onlangs tegenover Eva, heeft hij de moslims, de Nederlandse moslims, als religieuze groep weggezet als antisemitisch. Ja. En bij alleen de moslims als religieuze groep heeft hij dat gedaan. Heel veel moslimgroepen hebben protest aangetekend, maar ja, geen mea culpa, geen dialoog. Terwijl als we kijken naar andere groepen, dan zie je wel dat er opeens heel veel dingen mogelijk zijn. Ja. En dat sommige groepen opeens €350.000 subsidie krijgen. En dat is allemaal Welke goed. andere groepen bedoel je? Antisemitismebestrijding. Okay, en dan denk ik van oké, prima, heel goed. Maar hoe zit het met islamofobie? Ja. Is dat geen probleem in Nederland? En als zulke leidende figuren in Nederland niet zo'n gebaar maken, ja, dan raken mensen vermoeid. En dat gebaar, is dat ook nodig om dan die negatieve sentimenten weg te halen bij de mensen die bij dat AZC hebben gestaan? Is dat dan de oplossing? Nou, je moet de wet handhaven. Hè? Ja, er is een spreidingswet aangenomen. Ja. En dat hebben dus die partijen ze dat gezamenlijk. Dat doen we in deze democratie. Ja. En wat gebeurt er? Door juist te agiteren tegen en haat te zaaien, proberen ze eigenlijk hun zin door te drijven. En ja, als je dat toelaat, ja, dan heb je alle poppen aan het dansen. Want dan gaan ze bij elke wet die een bepaalde groep boze burgers niet aanstaat, dan gaan ze dat allemaal ondermijnen. Ja, nee, nou goed, ik ben het helemaal met je eens. En het valt me ook altijd op dat bepaalde groepen die demonstreren of protesteren de ene groep wordt anders behandeld dan de andere groep. En ik kan er nog steeds met mijn kop niet bij dat daar gewoon mensen met fakkels hebben gestaan. En een gebouw in de fik hebben gestoken waar 15 onschuldige mensen in zitten.
En mensen moeten daar gewoon verantwoordelijkheid voor nemen. Ik denk echt dat iemand zoals Geert Wilders daar verantwoordelijk voor is. Met zijn taalgebruik. Met het ontmenselijken Nou, van vluchtelingen, asielzoekers. Het ontmenselijken van het dehumaniseren, om het even zo te zeggen, van de ander. kijk, met het collectief tegen islamofobie, een Ja. hele grote groep mensen, mensenrechtenorganisaties, hebben we onlangs een brandbrief, vorige week nog, gestuurd Ja. naar de Tweede Kamer. Om het op 21 mei te laten behandelen, als het wordt goedgekeurd Ja. door de Tweede Kamer, want je hebt een meerderheid nodig. Hmm. En daarin hebben we dit gezegd, gewoon een letterlijk citaat. Wij als Nederlandse moslims zien, horen en voelen hoe politici in de media wordt gesproken over wat er nu in Palestina gebeurt. Ja. En we willen niet onze positie 1 op 1 gelijkstellen met wat er daar gebeurt, maar we zien wel de islamofobe uitspraken. Ik ga even terug naar wat is volgens jou de oplossing? Voor eerst, wij mensen, journalisten, mensen die schrijven over deze, wij agenderen het probleem. Ja. Politici moeten met een oplossing komen. En zij hebben de middelen, zij hebben de macht, grote mediabaronnen hebben de macht om dit probleem te agenderen en uiteindelijk op te lossen. En we zijn in zo'n situatie gekomen, niet sinds gisteren. Dit Nee. is eigenlijk een lange lopende, je benoemde 9/11. Ja. Maar voor mij is eigenlijk segregatie een veel groter probleem. We leven in Rotterdam, we zijn hier nu in Rotterdam. Ik kom uit Amsterdam en mijn vrouw komt uit Den Haag. En dat zijn heel gesegregeerde gebieden. Sommige mensen komen elkaar in hun leven bijna nooit meer tegen. En als die mensen elkaar niet tegenkomen, dan kunnen bepaalde ideeën dan hun eigen leven gaan leiden. Ja. En dan kan je bepaalde ideeën over moslims, over Joden, over witte Nederlanders, over zwarte Nederlanders krijgen, die nooit in het dagelijks leven worden gecorrigeerd. Mhm. En om dit op te lossen, hoe gaan we zeg maar die gesegregeerde steden weer integreren naar elkaar? Daar heb je gewoon echt een mega aanpak voor nodig. Ja. Maar het begint eigenlijk met het agenderen en normeren. Dus als Ja, mensen, zeker normeren, ja, absoluut. als mensen oproepen tot geweld, Ja. ja, dan moet je er staan als Rob Jetten. Dan Ja. moet je er staan als Dilan Yeşilgöz of Henry Bontebal. Ja. We horen hun eigenlijk alleen maar als er 20 miljard naar defensie moet of zo. Ja, nee, helder, Ja. helder. Ja, en ik wil je graag aan toevoegen, ik hoop dat er veel meer medemenselijkheid komt. Want weet je, ik ben moeder en ik weet nog heel erg goed dat toen ik zwanger was, ik opeens op een hele andere manier naar mensen om mij heen ging kijken. Weet je, elke dak- en thuisloze zag ik opeens als iemand zijn kind. Iemand waar een vader of een moeder een droom voor heeft gehad. Weet je, dat die persoon geboren werd en dat die moeder dacht, oh jij wordt misschien later wel ooit arts of advocaat of wat dan ook. En het is iemand zijn kind, weet je wel. Dus zoveel compassie, door al die hormonen, maar zoveel compassie is er bij mij naar boven gekomen en ik hoop dat dat zo mag zijn voor meer mensen. Ja, ik ben onlangs vader Jij geworden. bent onlangs vader geworden. En jij hebt me toen ook gebeld. En wat jij toen zei, vond ik echt heel bijzonder. Was eigenlijk een eye-opener voor mij. Want ik heb een dochter gekregen. Mm. En toen zei Typhoon, let op hoe je met je vrouw omgaat. Want dat is een voorbeeld voor hoe je met vrouwen moet omgaan. En je dochter gaat dat zien. Ja. En dat vond ik echt advies waar ik even stil van werd. Maar het klopt ook gewoon helemaal. Goed, even, hè, we dwalen een beetje af en ik moet ook wel zo gaan afronden. Ja. Maar het feit dat we nu geen woning kunnen vinden is niet de schuld van de asielzoekers. Hè, daar zijn we het over eens. En wat ik jou hoor zeggen is, als mensen elkaar ontmoeten en meer met elkaar om zouden gaan, dan zou er ook meer begrip zijn voor elkaar. Er moet een grote campagne komen en men moet bewust zijn. En dan de politiek, de beleidsmakers, die moeten zich ervan bewust zijn dat ze hier naartoe moeten werken en beleidsplannen moeten opstellen die dit als doel hebben. Ja. Namelijk een gemeenschap van Nederland maken. Precies. In plaats van denken in BV De Nederland. segregatie is in 40, 50 jaar ontstaan.
En we hebben zeker nog 40, 50 jaar nodig om het weer een land voor iedereen te maken. Een land voor iedereen, daar Ja. wil ik graag mee afsluiten. Dank je wel. Ja, bedankt. Ik heb een mening, hè, lieve mensen. En ik heb gekeken naar het nieuws wat er in Suriname speelt op dit moment. Ik heb ook gevraagd aan mensen in mijn omgeving: waar willen jullie dat ik het over ga hebben? En kijk, ik heb dan mijn beste vriend Cloud AI gevraagd van: goh, vertel me even wat er op dit moment het belangrijkste nieuws is in Suriname. En dan komt er een woord voorbij en ik ga het proberen uit te spreken: chikungunya. Chikungunya, een ziekte, veroorzaakt door muggen. Er is een enorme wateroverlast in Suriname op dit moment. Ik heb vandaag op Facebook beelden gezien van SUV's die door het water heen rijden, maar echt het centrum van Paramaribo. En dan lees ik in de nieuwsberichten, een crisiscommissie in 2026. Really, een crisiscommissie. Want mensen hebben zelf een sluisdeur open moeten maken omdat die sluiswachter te laat kwam. Ik heb begrepen, die mensen worden niet op tijd betaald. Ze krijgen weinig betaald. Er is daardoor ook een tekort aan mensen. Ja, ik snap het. Ik snap het allemaal. En nu komt er even wachten hoor, ik ga er even doorheen. Er komt een meerjarenplan. Nu, in 2026, een meerjarenplan. En kan je me alsjeblieft even uitleggen hoe het kan dat Suriname, die zulke banden heeft met Nederland. Nederland, oh, het land van watermanagement. Ja toch? Watermanagement. En Suriname kan niet vragen of Suriname kan niet krijgen. Suriname kan niet even in gesprek gaan met het land, Nederland, waar watermanagement gewoon bovenaan staat. Sorry, I don't get it. Really. En dan vaccinaties. Oh, ja. Anode. Hoe bedoel je? Je hebt te weinig vaccinaties in huis voor Suriname. Dus ik ben nu een toerist. Ik krijg het advies: je moet je vaccineren wanneer je naar Suriname gaat. Mind you, was vroeger helemaal niet zo, maar nu wel. En ik als toerist heb dus toegang tot vaccinatie. Maar in Suriname zelf is het moeilijk. Oké. Ik denk dat ik mijn punt heb gemaakt en ik denk dat ik even ga spreken tegen de overheid van Suriname. Doe je ding! Ja, doe je ding. Een andere overheid waar ik tegen wil spreken is de overheid van Nederland. Ja, ik heb mijn nieuws gekeken. Ja, het ligt hier. Maar ik ga niet al deze tekst oplezen, want ik heb gewoon mijn mening en die staat meer. Mijn mening is meer dan wat hier staat. Want we hebben het over een VN-resolutie. Ja, Ghana, jullie hebben zulk fantastisch werk verricht. Echt fantastisch werk. En dan wordt die resolutie behandeld. En dan zijn er iets van 53 landen die zich van stemming onthouden. En daar zit Nederland bij. 123 landen stemmen voor. Een paar landen stemmen tegen. Natuurlijk, de Verenigde Staten zit daarbij. Natuurlijk. Het zal eens niet waar zijn met hun historie als het gaat over zwart en wit en slavernijverleden. Natuurlijk stemmen zij tegen. Maar dat Nederland zich onthouden heeft van stemming, zonder te overleggen met de delen van het koninkrijk waar het over gaat, die er ook toe doen, en dat Nederland eigenlijk verplicht is om overleg te plegen voordat ze zo'n beslissing nemen. Ja, en dan nu zegt onze premier Jette, die zegt dan: het verdient geen schoonheidsprijs. En hij heeft op alle 6 eilanden gezegd dat dit niet goed is gegaan. Dat siert hem, daar ben ik blij mee. Maar ik hoop dat de Nederlandse overheid vanaf nu een partnerschap aangaat. Wanneer het over zulke onderwerpen gaat, moet je een partnerschap aangaan met de landen die erbij betrokken zijn en die ook een stem hebben. Dat is mijn mening. Ik heb een gast. Jawel, want bij Misani Yusani, wat ga ik u vertellen? Ik ga u ten eerste vertellen dat ik lid ben geweest van deze club. Jawel, een club in Rotterdam, die al meer dan 20 jaar bestaat. Het is best wel uniek. En nu bent u natuurlijk heel erg benieuwd, wat is dat dan voor club? En wie is dan die gast? Nou, ik heb hier bij mij Ragnilda Markelo. We hebben afgesproken dat ik Ragni ga zeggen. En ik zeg u, ik krijg je toch niet uit mijn strot. Zoals we het lekker op z'n Nederlands zeggen. Dus, Ragni, Ja, welkom. dankjewel. En hoe heet nou die club? Het is Leesclub Wortu, waar ik lid van ben geweest. Kunt u daar wat over vertellen? Want u bent daar bestuurslid. Ik ben bestuurslid bij Woordoes sinds kort officieel. Ja.
Je hebt het net aangegeven, die club bestaat al 20 jaar. We zitten nu in ons 21ste jaar. We zijn vanaf 2005 bezig. In dat jaar zat ik er nog niet bij. Ik Mhm. kwam halverwege 2006 erbij. Dus ik zit inderdaad al een flink aantal jaren bij de leesclub. Maar wat was de De, aanleiding? Waarom nou, behoefte aan een leesclub? En die heet dan ook nog een keertje Wortel. Wat impliceert dat het alleen maar Surinaamse mensen zijn? Of worden er alleen maar Surinaamse boeken gelezen? ik kom Vertel. daar straks op terug. Omdat ik niet van het allereerste uur was, Mhm. kan ik niet precies zeggen wat de aanleiding is geweest om die club op te richten. Wat ik begrepen heb van de oprichter, is dat er een bepaalde behoefte was van een stel vrouwen die thuis bij elkaar zaten en vaak over boeken spraken, om gewoon officieel een club op te richten. Oké. En zo zijn ze gestart. Ze hebben de naam Woordtoe gekozen, omdat lezen te maken heeft met woorden. En Woordtoe is het Surinaams woord voor woord. Ja. Woordtoe wil dan ook gelijk aangeven dat er niet alleen maar gelezen wordt, omdat lezen met woorden te maken heeft, maar ook omdat er heel veel gesproken wordt. Oké. Dus we lezen niet alleen maar, we bespreken de boeken uitgebreid met elkaar. En daarnaast organiseren we 2 keer per jaar ook een andere activiteit die ook met lezen te maken heeft. Een open podium noemen we die activiteit. Dan krijgen leden de gelegenheid op die bijeenkomsten om iets te laten zien van hun kunnen. Zo hebben we ontdekt dat we ook onder de lezers en de leden mensen hebben zitten die heel goed kunnen rappen, heel Oh. goed kunnen dichten, heel goed kunnen voordragen. Dus dan laten ze het woord vanaf een andere kant zien aan de club. Het komt ook wel voor dat we een gast uitnodigen die ons het een en ander komt vertellen. En dan kan het zijn over dementie of wat dan ook. En dan praten we ook daarover. Maar nodigen jullie ook de schrijvers uit wanneer jullie een boek De bespreken? schrijvers nodigen we heel graag uit. Het punt is alleen dat we ook boeken lezen van buitenlandse schrijvers. Oh ja. En die kun je niet hier in Nederland ontvangen. Maar zo gauw we een boek lezen van een schrijver van de Nederlandse bodem, dan doen we alle moeite om de schrijver binnen te halen. Zo hebben we een heleboel schrijvers binnengehaald. Zoals? We hebben Alex Bogers binnengehaald, want die had zo'n prachtig boek geschreven. Alleen met de goden. We hebben het met genoegen met hem doorgenomen, helemaal uitgerafeld. Mooie avond van gemaakt. Verder hebben wij ook nog Etchika Voorn gehad. Oh, Ja, die het heeft boek een boek, Dubbelbloed. het boek Dubbelbloed. Ja, hebben Ja. we ook nog met haar kunnen babbelen. En dan hebben we, op wie moet ik nog meer komen? We Mohammed hebben Ben ook Sakour. Mohammed. Oh ja, jij was ook bij Ja, die club, hè? daar was ik bij. Mohammed Ben Sakour hebben we ook Ja. gehad. En Robert Vuijsje hebben we ook Oh gehad. ja. In het verleden hebben we Weilen Clark Akkoord ook nog binnengehaald. Mm. En zo kunnen we doorgaan. Maar hoe komt het dat een leesclub zoals die van u al meer dan 20 jaar bestaat? Want heel veel leesclubs beginnen met heel veel energie. Ja, En dan wordt het na een paar jaar, zie je dat zo gaan. ja. En Wortel Nou, dat bestaat zegt nog. iets. Ja, zeker. En we zijn er heel trots op. Ehm, Die 20 jaren geven meteen aan dat wij een club zijn die bestaat uit mensen die zeer gemotiveerd zijn om er iets van te maken, om echt samen boeken te lezen en ze ook te bespreken. En ook de sfeer die er bij de bijeenkomsten is, die maakt ook dat we gewoon volhouden en gewoon gezegd hebben, we gaan door tot het eind. En Mooi, het eind mooi. mag niet komen. Nee, Vandaar nee. dat we ook zeggen dat we jongeren erbij willen hebben bij de club Ja. om straks van ons over te nemen. Ja, maar Ja, Ragni, even, hè, want in de aanloop hier naartoe, ja, jullie moeten weten, ik vraag informatie aan mijn gasten. Ik vraag, geef mij informatie, een bio, een korte bio, een biografie van jou, zodat ik je op een mooie manier kan introduceren. Wat doet deze dame? Ze stuurt me beroep, gepensioneerd docent. Hobby's, lezen, knutselen en nog een paar dingen. Ik kan er niks mee. Oh, en functie bestuurslid. Ja, bij Wortel. Dus, en dan vervolgens ga ik dus het internet op. Ik gebruik zelfs
cloud, AI. Kan je me iets vertellen over Leesclub Wortu Rotterdam? Er kwam niks terug, Ragni. Ja, Helemaal niks. dat Dus klopt. hoe moeten die jongeren Wortu vinden? Hoe moeten ze u vinden? Het klopt. We hebben wel een Facebookpagina, maar het was de wens van de leden van de club om het allemaal besloten te houden. Ja, Tegenwoordig gaan er wel geluiden op onder de ja. leden om het toch nog openbaar te maken, zodat anderen ons ook kunnen vinden. Oké, maar hoe? Als ik nu zeg van, Dus oh, we ik zullen, wil graag lid worden van Wortu. ja, Hoe kan ik nu lid worden van Wortu? kijk, als je het gaat zoeken op het internet, dan zal het niet lukken. Nee. Maar het punt is dat het gewoon van mond tot mond gaat. En zo zijn we aan onze leden gekomen. Oh ja? Want je hebt het over, we kunnen haar niet vinden, we kunnen de leesclub niet vinden. Maar onze club, onze leesclub, die telt 23 leden. En Hm. dat is flink groot voor een leesclub. Zeker, Ja. voor een En leesclub het is gaat het genoeg. allemaal van mond tot Tot mond. mond. Ja. Nou, dan gaat het nu ook van mond tot mond. Mensen, je kan gewoon in de comments, kan je gewoon even aangeven, ja, ik wil graag lid worden van Wortu. We gaan even kijken of we dat kunnen verzamelen. Sterker nog, ik ga gewoon mijn e-mailadres in de comments gooien. En dan mag je mij mailen. Word gewoon lid van Wortu. Alsjeblieft, onder de 35. Heel leuk. In Rotterdam of omgeving van Rotterdam. Ik ben zelf ook lid geweest van deze club. Super boeiend. Maar ik wil wel van u weten, Ragni. U bent ook al heel lang bestuurslid. Ja. Wat krijgt u daar nou van? Want A, het is geen betaalde functie. Absoluut niet. En u doet het al heel veel jaar. Ja. Wat haalt u daar nou uit? Inspiratie van de leden. Die motiveren mij om door te gaan. En wat Het is is dat? onbetaald. De manier waarop er gereageerd wordt op de bijeenkomsten. Altijd enthousiast. Ook enthousiast als we bezig zijn met het bespreken van de boeken. Mensen doen heel actief mee en kijken altijd uit naar de volgende bijeenkomst. Nou, dan zorg je ervoor dat er een volgende bijeenkomst is. Ja, Ja, nee, ja, klopt. ja. Ik moet zeggen, ik was dus lid van Wortu. Ik ben alleen maar gestopt omdat ik zoveel moet lezen voor mijn werk, dat ik dus geen boek er meer bij kon lezen. Maar ik mis nog steeds deze hele warme bijeenkomsten. Heel veel vrouwen, dat wel, wees gewaarschuwd. Dus eigenlijk willen we ook heel veel mannen bij de leesclub, please. Maar ik kan het je echt aanbevelen. En ja, inderdaad, weer een vriendinnetje van mij aan tafel. Wil jij ook aan tafel? Moet je gewoon een vriendje van me worden. Of een vriendinnetje. En dan ben jij ook hier. Dankjewel. Ik Mag wil niet. toch nog iets, Dankjewel. ik wil toch nog iets zeggen U hoor. wil nog iets zeggen? Want je hebt het gehad over mannen en zo. Wij zijn er heel trots op om wel liefst 6 heren onder ons te hebben. Sorry, We sorry, hebben het sorry. jaren gedaan met 1 meneer. Maar nee, dat moeten ze echt te horen krijgen Oh, van mij. sorry, Dat sorry. ik ze hier het compliment geef dat Ja. ze al jaar in jaar uit bij ons heel actief bezig zijn. Ja. Pardon. En dan wilde ik ook nog aangeven dat we niet heel veel boeken lezen. Dus als iemand wil blijven bij de club, hoeft zelf veel lezen nog geen argument te zijn. We lezen in 1 jaar lezen we 4 boeken. Jullie begrijpen waarom ik u zeg tegen deze dame. Dat begrijpen jullie nu. Ragni, we gaan afsluiten. Ja. Dank u wel. Was kort, krachtig. Kort en Leuk, krachtig ja. en heel erg leuk. Dank u wel Ja. voor de komst. Ook bedankt voor de uitnodiging. Zeker. Ja? Lieve mensen, Misani, Yusani. En vergeet niet, politieke maatschappij, dat ben jij, dat zijn wij.